Zo, dat is de nieuwe aanwinst voor de Golf zetontvanger. Ik zal even een UV5R bijhouden om te laten zien hoe klein het dingetje is. Ik had er dus al een. En de onderste die ik al had, die is voor 20 meter. Hup. En deze is dus voor 40 meter. En aardig is, die voor 20 meter heeft een groen netje. Die werden als bouwpakket geleverd, ze zijn niet meer, worden niet meer gemaakt. Van Small Wonder Labs. Nou, even een demonstratie. Ik weet niet of er veel te horen is hoor. Deze dinsdagochtend. Er staat hier 7.01, we zijn dus 01. Nou, 02 hè? Of was het nou 1-2? Dat... Nee, 1-2, 12. 7-0-1-2. Nou, het is rustig. Ik ga weer terug naar 12, dan kan ik demonstreren. Nu staat hij dus op 200 herstapjes, druk ik deze knop in. Oh nee, moet ik hem langer indrukken. Oh, dat is weer station weg, maar nu staat hij op 40 herstapjes. Nou, het andere station is ook weg, dat is het demonstratie-effect. Staat dat ding wel scherp? Ik had hem op macro gezet, maar ik weet het zo nog niet. Even kijken, wat kan ik nog meer laten zien? Er zit natuurlijk een rit op. Wat heeft die ook alweer? Oh nee, niks. Verder zitten een aantal mogelijkheden die kun je selecteren door de sleutel in te drukken. Die heb ik momenteel niet aangesloten. Ik had dan een keuzemenu, zoals het ware. Je kunt hem bijvoorbeeld een kale draaggolf geven om te tunen. Je kunt de snelheid van de keyer instellen. En meer van dat soort dingen. En je geeft de frequentie dus ook in de snelheid waarin de keyer is ingesteld. Wat het leuke is, is dat het ding ook vol break-in is. Hè? Dat vind ik er ook wel aardig van. Ja, hierboven staat de cup voor 18 MHz. 1,5 watt. Die ik in een ander filmpje al aan de orde heb laten komen. Hè? Maar het is echt een geweldig leuk apparaatje. Ja, hier hebben we ook nog de R4020. Ik zal de camera niet te hoog houden. Dan zie je hoe weinig dat ding afgestoft wordt. Maar ik ben in elk geval reuze blij met dit ding. Want 40 meter staat hier vaak aan. Ah, nu kan ik die stapjes laten horen. En dit is alweer 200 hertz. Ah, dat was ook alweer weg. Nou, dit was het wel, hè. Het is nog vroeg.